Breda Nu. Je weet het meteen. Het komende half uur zult u kijken naar een special van het Swing Festival in Breda. U zult hier verschillende soorten muziekvariaties voorbij zien komen. Van bebop tot de music van Bob Marley. Thuis, kun je even toelichten wie jullie zijn? Nou, wij zijn het Cole Harbour Sextet. We zijn eigenlijk begonnen als een groep vrienden uit Rotterdam. Die in verschillende bezettingen al samenspeelden.
En toen is dacht van laten we eens met z'n zessen wat gaan doen. Dat is een, van oorsprong een sextet. En tegenwoordig hebben we een paar projecten naast de sextet. Een project met een zangeres, Deborah Carter. En een project met een strijkkwartet. Waarin we een beetje de mix tussen klassieke muziek en jazzmuziek proberen op te zoeken. En waar we vanavond mee spelen, dat is onze oorspronkelijke bezetting, het sextet. Waarmee we onze eigen stukken spelen en wat stukken uit het hardbop tijdperk. En zou je even kunnen toelichten wat de hardbop precies is? Ja, dat is een hele goede vraag. Hardbop is een stroming in de jazz, een beetje uit de jaren 50, 60. Die is door een aantal jazzgrootheden een beetje bedacht en voortgebracht. Onze grote inspiratiebron daarvoor is de band van Art Blakey. Dat was een drummer. Die had de band Art Blakey in de Jazz Messengers. En die schreef een repertoire wat heel hard swingde, waar heel veel groove in zat, waar heel veel energie in zat. En dat vonden we, dat vinden we te gekke muziek. En het wordt eigenlijk niet zo heel erg veel meer gespeeld, zeg maar de echte Art Blakey stukken. Dus van daaruit zijn we een beetje begonnen en hebben we ons eigen repertoire daar een beetje omheen gebouwd. En wat staat er de komende tijd nog op de planning? Nou, we hebben een aantal dingen op de planning staan met die verschillende projecten. Maar wat misschien wel leuk om te vermelden is hier in het gezellige Brabant, is dat we op 28 januari in Eindhoven staan bij de Blue Note Sessions. Dat is dat wordt een hartstikke mooi concert. Thank you.
Dit is alweer het 9e editie van het Swing Festival. Hoe voelt u daarbij? Hoe ik daarbij kom? Hoe ik me bij voel, sorry, want ik voel me eigenlijk heel goed. En ja, alles loopt prima. Het is overal heerlijk druk, lekker druk zelfs. Goed gevulde zagen en ja, goede muziek. Loopt allemaal prima. Dus verwachten dat er dus een grote variatie aan muziekvormen zijn. Het is allemaal moderne jazz. En geen klassieke oude stijl jazz, maar moderne jazz. En er zijn ook bepaalde projecten zitten erbij. Het is dus eigenlijk geen reguliere kroegentocht, om het zo maar netjes te zeggen. En voor volgend jaar, heb je daar al een idee over hoe je dat wilt gaan doen? Volgend jaar, dat zal weer in dezelfde trant zijn als het nu is. Maar natuurlijk weer met andere orkesten, andere solisten. Maar de bedoeling is om volgend jaar ook weer een goed festival neer te zetten. Hey, ja, bedankt. Ik denk... My heart is sad and lonely. For you I cry, for you, dear only. Why haven't you seen it? I'm all for you, body and soul. Days in longing and wondering why it's me you're wronging. I tell you, I mean it. I'm all for you, body and soul. I can't believe. It's hard to conceive it. You turned away moments. I can't believe it's me. Je hebt ook al op het North Sea Jazz Festival gespeeld en nu speel je ook hier op het Jazz Festival, Swing Festival. Hoe vind je het dan om hier te staan? Ja, ook heel erg leuk. Natuurlijk, een groot festival is extra spannend en leuk en goed voor je cv of naamsbekendheid. Maar ik word hier ook heel blij van. Het is gewoon heel gezellig en mensen luisteren. En ik zie dat ze het leuk vinden, dat ze ervan genieten. Dus dat geeft mij ook een heel goed gevoel. Ja. Staat er op de planning nog een nieuwe album of een nieuwe single die uit gaat komen? Ja, heel binnenkort komt er een single uit. Dat is voor mijn nieuwe album. Dat komt nog volgend jaar ergens uit. Maar dat is een liedje, Sugar Stevie Ray heet het. En dat is met een strijkkwartet. Dus het is een andere sound. Iets meer poppy. En een beetje ingetogen. Dus heel klein gearrangeerd. En daar komt ook een video bij. Die is opgenomen in het Vondelpark. Ja. I can't believe it, it's hard
Breda Nu. Je weet het meteen.